Welkom bij Adolf Sport. Vanuit Bezel vandaag voor zakken af naar de 5e klasse. Bieslo staat daar op een tweede plek, vlak achter koploper Ruiver. Die ploeg hebben we van een aantal weken geleden nog tegen een in actie gezien. Vandaag was Bieslo de gastheer en kwam Sint-Odiliënberg op bezoek. Bieslo is natuurlijk de favoriet in dit duel uit de 5e klasse D. Ze staan op een tweede plek en ze verloren dus pas één keer tegen Ruiver. Die wedstrijd hebben we ook laten zien. Sint-Odiliënberg daarentegen wacht nog steeds op de eerste overwinning. En is de vraag natuurlijk of ze tegen zo'n hooggeklasseerde ploeg resultaat zullen halen vandaag. We zien Bieslo in de groene shirts en al meteen in de aanval. De voorzet wordt geprobeerd door Wouter Krins en die haalt er een corner uit. Overstapje mooi gedaan en daar is de goal. Bieslo al heel snel in de wedstrijd op 1,5 uur. Goed een standaard situatie, een corner met een overstapje. Er zijn veel ploegen die dat trucje beheersen. Bieslo beheerst het in ieder geval voortreffelijk. 1-0 door Ron Sille. Aan de zijkant. Bal met gegeven aan Jasper van der Boel. En daar zit Ron Sille weer vrij voor de keeper. Hij speelt de keeper goed en het is de goal. Dat is de treffer. Keeper Denissen kansloos. En het is opnieuw Ron Sille die scoort. 2-0 voor Bieslo. En zo lang hebben we nog niet eens gevoetbald. We zijn een goeie 10 minuten onderweg. Als Bieslo de score al op 2-0 brengt. En dan kost het wel eens een makkelijke middag voor de ploeg uit Bezel gaan weren. Tegen Sint-Odiliënberg. Dat nog altijd wacht op de eerste verwinning zoals gezegd. We zien veel strijd in die eerste helft. Dat wel inzet bij beide ploegen. Daar ontbreekt het niet aan. Maar niet alle passes komen aan. En af en toe ook het spel een beetje rommelig. Maar dat komt natuurlijk ook door de flinke portie inzet van beide ploegen. Nu dan, de lange bal. Dat is Jonathan Hermans. Deze is even vrijgelaten door de tegenstander. En hij schiet via de paal. Neven. Geluk voor de keeper van Bezel. Jonathan Hermans. Hij hier de 2-1 kunnen scoren. Dan weer Bieslo in de aanval met de lange bal. En opletten achterin bij Sint-Odiliënberg. Niet goed doet verdedigd, want opnieuw is Bezel in balbezit. Ron Sille heeft de bal metgegeven naar de zijkant. Steeds Wouter Krins, geeft hem terug naar Sille en de 3-0. Bezel op een 3-0 voorsprong. Een zuivere hattrick zeggen we dat tegen van Ron Sille. Zijn derde treffer in de eerste helft. 3 goals in 1 helft. Dat is maar zelden en Ron Sille maakt hem. Een zuivere hattrick en 3-0 voor Bezel. Dit is weer Jasper van der Boel. Dat kan heel wie doorlopen. Wordt niet aangepakt. Jasper van der Boel. Nou, maak hem maar. En dan de redding van keeper Denissen. En nog in tweede instantie niet de treffer. Bino de 4-0 al op het scorebord. En we zitten nog altijd maar in die eerste helft. En dus zijn de zorgen aan de kant van Sint-Odiliënberg terecht. Die veld voor de ploeg Oetberg vandaag niks te halen. Oh, mooi overstapje. Daar komt de goal. Jawel, het is weer Ron Sille. 4-0. Inmiddels de 4e treffer die Ron Sille op zijn naam mocht zitten. Ik weet niet of er dit seizoen al zoveel goals heeft gemaakt. Als dit er nu scoort in een wedstrijd. Het overstapje is geniaal. En Ron Sille kan hem in de lange hoek schuiven. 4-0 voor Bieslo. En bij Sint-Odiliënberg heeft men de hoop opgegeven dat hij nog gaat te halen veld vandaag. Sille met de voorzet. Oh. Dat was Wouter Krins dicht bij de 5-0. Maar het was gelukkig in die eerste helft niet meer erger voor Berg. 4-0 is de ruststand als we gaan kijken naar beelden uit de tweede helft. Overtreding geconstateerd door de scheidsrechter en een vrije trap voor Bezel op een gevaarlijke plek.
En de redding. Oh, keeper zit mis. En dan komt de kans misschien nog aan voor Berg, maar goed verdedigen. Bieslo lost dat toch goed op. Even een missel van de keeper van Bieslo, maar het loopt goed af. Slag goed verdedigen. Oh, nou loopt maar door. Dat is de kans en de treffer. Jawel. 5-0 voor Bieslo. Het wordt nog erger voor Berg dus in die tweede helft. Bieslo gaat gewoon weer door met scoren. Wouter Krins. Daar wordt geen strobreed in de weg gelegd, zeggen ze dan. 5-0. En Bieslo gaat hier een hele dikke zege pakken vandaag. En dat is nog lang niet gedaan. De overtreding van schoolmeesters wordt niet gezien en wordt nog niet voor gefloten. En dus is hier de kans. En dan opnieuw de overtreding. Geen kaart. Scheidsrechter liet de kaarten op zak. Is ook niet nodig, maar dit was toch wel een grote kans voor Berg die om zeep geholpen wordt. Vrije trap van richting veranderd. En dan wordt het schot gesmoord gelukkig, maar vooralsnog geen eretreffer voor Berg. Jonathan Hermans naar de zijkant doorgelopen. Voorzet. Klinkt het fluitsignaal van de scheidsrechter en die ligt de bal op de stip. En dan moet er hens gemaakt zijn in de 16 meter. Moeilijk te zien uit de beelden. Blijkt het ook niet echt. Ja, het lijkt alsof er hem inderdaad per ongeluk tegen de arm kreeg. Van opzet was geen sprake, maar wel de penalty. En die wordt benut door Juri Eversen. 5-1 op het scorebord. En daar komt Bieslo weer. Wordt het 6-1. Mooi ingegrepen. Keeper van Berg voorkomt vooralsnog de 6e treffer van Bezel. Bessems bedankt Wouter Krins. Een van de wissels aan de kant van Bezel. Berg nog maar eens op zoek naar een tweede treffer. Daar komt het shot van Jonathan Hermans en dat schiet neven. En dan wordt er ook teruggefloten vanwege boetespel. Een twijfelgevalletje. Aan de andere kant, dit lijkt me ook boetespel, maar het mag verder. En daar is de treffer 6-1. Het is Danny Sille die ook nog een streepje achter zijn naam kreeg. Maar was dit geen boetespel? Nou, vanuit deze hoek is het niet te zien natuurlijk. Maar de meeste grensrechters die bij de clubs horen, zouden hier gemakkelijk voor gevlag kunnen hebben. In dit geval gebeurt het niet en scoort Danny Sille de 6-1. Het is nog even een fraaie aanval van Berg. Jammer dat de bal net niet op de wreef komt. Berg kan best voetballen. Ze wilden het alleen nog te weinig zien. Hier weer een mooie aanval. Komt er nog een treffer. Uiteindelijk goed verdedigd van Bieslo. Wel nog de corner. Oh, keeper glijdt uit en van de linie gehaald. Komt er nog een schot? Ja, maar dat gaat richting Sint-Odiliënberg. En ze zien toch dat Berg helemaal niet kansloos is geweest deze wedstrijd. Bieslo laat de teugels een beetje vieren. En dan zien we dus dat Berg gevaarlijk wordt. Hier opnieuw. Oh, niet goed uitgespeeld die kans. En zo tikken de laatste minuten van de wedstrijd weg. De eindstand is uiteindelijk 6-1. 4 doelpunten in de eerste helft van Ron Sille. En dat is natuurlijk de man waar we met gaan nakallen. Bieslo boek opnieuw een zege na een aantal gelijke spelen. Komt dat op een heel fijn moment. Zo vlak voor een weekse rust. Gefeliciteerd met de overwinning. Ja, dankjewel. Klinkende, hè? Ja, hadden we wel nodig. Een paar weken geduurd, ging het stroever. Maar ik denk als ze de eerste helft zo speelt, dan de tweede helft kan ze terugvallen. Dus een dik verdiende overwinning. Kunt u zich dat herinneren of ze ooit 4 keer in één helft hebben gescoord? Nee, dan word ik heel diep graven, maar nee, volgens mij is dat nog nooit gebeurd. Het zal de Zelfs niet bij de F'jes of zo? Ja, het zal misschien in de jeugd zijn geweest. Maar, En een hat-trick is al 3 keer zat. Waar is het echt niet verteld? ja, oh, ja, goed. Jij zei al, ik had vandaag de bal komen halen. Dus nou, hebben we een mooi cadeautje voor vanavond. Je staat op een tweede plek en ja, ik heb vandaag wel weer laten zien waarom.
Ja, voornamelijk veel rust. Ik denk dat we heel goed gevoetbald hebben. En dus ook dat ze de score, eigenlijk dat ze vrij snel afstand nemen. Ik hoop dat we dat tegen andere tegenstanders ook kunnen doen. In vorige week hadden we ook veel rust moeten beslissen, laten we het nou. Nu maken ze er veel rust en dan is de wedstrijd ook binnen. En daar moeten we van leren en dan moeten we de volgende keer weer gaan doen. Dus dat is goed voor het moraal sowieso, zo'n lekkere overwinning. Ja, volgende week heb ze niks, heb ze bekerprogramma. Dus ja, het is wel lekker om nu en 4 weken weer eens met 3 punten te staan. En dan over 2 weken gewoon weer gas geven. Dit was Zelf Sport. Bedankt voor het kijken. Geert, tot volgende week.